Dit is weer een nieuwe Drabhoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs weermeidje en Druppel. Dit is inderdaad weer een nieuwe Drabhoed aanwaal van 6 maart. Het weekend staat weer voor de deur en we gaan natuurlijk weer metnemen in van alles voor de komende 14 dagen. Goedemorgen. Goedemorgen. Koffie op? Nog niet. Nee, nog niet gans. Nog niet gans. We zijn nog even in het geneten. Hè. Ja, we hebben de deur een beetje opengezet. Dus er komt het geluid van boete. Maar dat is helemaal niet erg. Want er zijn ook voor jullie op dit moment boete. Want het is toch ook wel echt lekker weer. Heerlijk. Daar was je toch blij van? Jazeker. Maak ons blij. Want we trappen natuurlijk weer af met het gedichtje. Het kruis. Nee, niet dat in de broek. En ook niet in de gool. Ik bedoel die tussen de boerenkool. Of misschien op een hoek. Ergens op een moer tussen Maastricht of Mook. Om even stil te staan, wie de laatste tijd is gegaan. Ze staan overal in Limburg ter gedachtenis van Gat. Maar men ziet ze pas als ze op de kleine dinger let. Hey, is dat een voorzet? Ja. Ja, ik heb het in de gaten. Hè. Dan horen we daar straks meer over. Hè. Ja. Dan wordt we nog even wachten tot het zoiets is. Hè. Ja. We houden het spannend deze keer. Hè. Ja, en het is natuurlijk, ja, het lentegevoel komt er eigenlijk op. Hè. Mm-hmm. Het is nog niet gans lente, hè. Officieel of wel? Nee, alleen de astronomische. Hè? Ja. Maar goed, het is toch wel heerlijk. Hè. Er zijn zelfs al ijssalons die hebben de boel al opengegooid. Normaal rond de poosje. Maar die dachten ook van, hoppa, we gaan beginnen. Ja, zeker. En gelijk hebben ze, want dan gaan we weer natuurlijk een lekker ijsje eten. Hè. Ja, en wat ook gaat beginnen is natuurlijk het Formule 1-seizoen. Ja, dat gaat natuurlijk beginnen en dat trappen we af aanstaande zondag. En dat is geweldig, want dan gaat Max natuurlijk weer van zich laten horen. Ja, alleen natuurlijk door de situatie op de wereld, zijn er gaat verschuivingen in de circuit. Ja. Maar dat maakt voor de liefhebber de televisiekijk niks uit. Nee, dan rijden ze maar 2 rondjes op hetzelfde circuit of zo. Ja, precies. Huh? En daarom is het thema van onze podcast deze week ook een beetje, tenminste qua muziek, alles over auto's of in elk geval gaat wat riet. Alles op veerwielen. Ja, of 2. Ja, dat klopt, inderdaad. En nou heb ik toch een leuke gevonden. Hè? En dat is van De Klomp, uit Meersje. En dat gaat over Max Verstappen. De Klomp. Wie is de zoon van Jos Verstappen? Max Verstappen, Max Verstappen. Wekkend op het gazen, haalt zich trappen. Max Verstappen, Max Verstappen. Veel geven gas, wie Max Verstappen. In het weekend is dat gans normaal. Dan gewoon veel lekker pilsjes happen. En de koppie is zo saai is egaal. Want als Verstappen weer het juiste wordt. Het ganse land weer eens oranje kleur. Dan roepen veel heer is de beste van al. En weet veel zeker.
De klomp Max Verstappen wordt dat natuurlijk aan de zoon van Jos Verstappen, die actief is in het rallygebeuren. En dit weekend gaat ook de rallycross weer van start, dat is weer gedaan is. En de rallycross, die kan ze gewoon bekijken in Maasmechelen op het circuit van de Duivelsberg. Ah, dat klinkt al spannend, hè? Klinkt spannend, hè? Nee, maar dat is leuk, want dan gewoon ook zeg maar beginnend coureurs of beginnend rallyrijders, die gewoon al aan de start. Dat zijn er vaak nog jong gasten, hè? Dus dat kan ze gewoon bekijken. Dat is in ieder geval alweer een leuke activiteit om mee te beginnen als het hebt over de autosporten. Maar natuurlijk, zoals gezegd, zondag eerste Formule 1 wedstrijd. Hoe ik het gewoon hebben over dat Limburg-gevoel. Ja, Ja. deze week wordt natuurlijk in het nieuws tot een beroemde winkel ging sleten. Ja, inderdaad. En wij worden? De carnavalswierts. En dat kwam door concurrentie van de Chinese webshops, zo wie men zegt. Maar laat de carnavalswierts nu ook een eigen webshop hebben. Ja, En wel gesitueerd in ons prachtige Limburg. maar daar stopt dus ook met. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dus, maar dat heeft ons wel geïnspireerd om eens te kijken naar andere webshops in Limburg. Ja, dat klopt. En daar zijn er zoveel van. Want als je eens gaat googelen, dan kun je best het aardige webshops tegen in ons prachtige Limburg. Ja, heb ze daar ook een paar voorbeeldjes van eigenlijk. Nou, wie veel wil ze hebben? Ja, zeg het me eens. Kijk, ik ga eens beginnen met bijvoorbeeld de webshop hartvanlimburg.nl. Wat kan ze daar onder andere krijgen? Nou, als ze daar eens op gaat surfen, dan kun je bijvoorbeeld een skyline van Rummen tegen in MDF hout gesneden. Dus dan hebben ze dat ook in kleur. En de kleuren van de vastelavond hebben ze gemaakt. Dat kan ze bijvoorbeeld krijgen, de kan ze aanzichtkaarten krijgen, de kan ze beuk krijgen, poëziebeuk van Midden-Limburg. Er is van alles te scoren, zeg maar, op die website. En dat is natuurlijk ook hartstikke leuk. Dus even nog voor duidelijkheid, webshop hartvanlimburg.nl. Dan gaan we natuurlijk naar de bakwinkel. En wat zou ze daar kunnen scoren? Meel en ook Limburgse bakproducten, want ja, typisch Limburg is natuurlijk ons eigen vlaai. Vlaaibakken. En die producten kan ze allemaal krijgen in debakwinkel.nl. De andere producten voor te bakken kan ze bijvoorbeeld ook krijgen voor Maastricht, de Bisschopsmolenwebshop.nl. Ja, en dat is die watermolen wat in het centrum van Maastricht is. Waar ze natuurlijk ook een bakworkshop kunnen doen, kan ze ook daar. Maar dan moet ze even naar de locatie gaan, dat is fysiek aan hem daar. Maar wil ze natuurlijk toes gaat kramen, dan kan ze daar de speldbloem onder andere bestellen. Oh. Dan heb ze de Maastricht Store. We blijven even in Maastricht. De Maastricht Store, daar is ook van alles te krijgen. Die hebben ook hartstikke leuke producten. Leuke gadgets van Maastricht en omstreken. En natuurlijk ook van Limburg. Maastrichtstore.com is dat. Dan gaan we eens even kijken. We gaan naar soutxvi.com. En soutxvi.com, dat is een webshop waar ze onder andere een patchkens krijgen van Der Joep. En Der Joep, dat staat in Kerkrooy, denk ik. in Kerkrooy. Op de markt, daar staat Der Joep. Maar daar hebben ze ook de gadgets van... De mine, denk ik. Nee, Kerkrooy Tropical. Oh, die zijn wel populair aan het worden. hè? Kerkrooy Tropical. En ja, dan kan ze de sjaal krijgen van Hoera Pimmel of zo. op dit moment uitverkocht, maar daar is dat wel te krijgen. Dus daar is ook een leuke webshop voor. Ja, en dan heb ik echt een hele grote gevonden. En dat is limburgsgeschenk.nl. Limburgsgeschenk.nl. Ja.
En daar kreeg ze dus werkelijk bijna alles van Limburg. Speciaal bieren. En dan heb ik het over de bieren die eigenlijk in de lokale brouwerijtjes werden geproduceerd. Maar daar hebben ze dus ook onder andere snoep, Limburgse thee, zoals ze zeggen. Ja, likeurtjes, van alles en nog wat. Mosterd, stropen. Nou, het is te veel om op te nemen. Eigenlijk is het te veel om op te nemen. Dan gaan we naar de webshop visitzuidlimburg.nl. En die webshop die heeft natuurlijk ook heel veel producten uit Limburg, maar onder andere ook wandeltochten, fietstochten, visvergunningen. Eigenlijk ja, ook het randgebeuren wat ze nodig hebben om die weekend of die week of die leven in Limburg gewoon ja, kleur te geven. Ja, en de IJzerholte is ook een leuke webshop. Die zijn gespecialiseerd om de ouderwetse wekpotten te verkopen. En ja, ze hebben oogsters met inhoud, hè. Wie schroep, jam. Maar ja, dat is natuurlijk heel leuk om van die eigen fruit, hè, in de zomer of aan het einde van de zomer jam te maken. Dus op die site, IJzerholte, kan ze alles krijgen voor in te maken. Nou, fantastisch, fantastisch. Dan heb ik nog een leuke dialectboek.nl. En dat is die hebben inderdaad boeken, zoals de tekst al zei. Dialectboek.nl en daar kan ze onder andere het boekje kopen. Floortje gaat met de trein. Oh. En dat is in meerdere dialecten, zie ik. In het Gulps, in het Zusters, in het Simpelvels en in het Bogisch. Zo. Nou, dat is toch hartstikke leuk, hè? Ga je voor dat miljoenenlijntje? Oh, leuk. En dan komen we nog bij een, en dat is over de puil lekkerlimburgs.be. Ook allemaal streekproducten, lekkerlimburgs.be. Ook de moeite waard om eens te gaan bezoeken. En dan heb ik nog boerenbij.nl. Bij Boer en Bij, ja, het is voorjaar. Dus dat betekent de lui gaan potsen. Dan krijg je niet alleen honing, maar wat maakt een bie nog? Biowas. Boenwas! Ja. Echte bijenwas voor te poetsen. Ja, dat is ouderwets, hè. Dat is ouderwets, hè. Maar dat krijg je bijvoorbeeld bij boerenbij.nl. En die hebben ook speciaal biertjes, honing, kaarsjes van bijenwas. En de hakhoning, dat slok, hè? Hakhoning. Lekker. Stond nog dikker op de markt in Gelijn. Ja. Dus boerenbij.nl. Ja, dan heb ik toch al heel gek genoemd. Dan heb ze nog een jonge ondernemer, de Jelger, uit Kerkroo. Jelger 3D. En dat maakt 3D-prints, onder andere van de Mijnschacht Nulland, heeft er gemaakt. Dat heet het Koempel Eentje. Dus dat is een bad eentje met een lantaarntje. Hij maakt sleutelhangertjes van een vlijpunt en nog van alles. En mooie vazen. Allemaal eigen ontwerp en allemaal met de 3D geprint. En dan werd sticht nog in geur. Volgens mij is de hele leuke Limburgse kaarten maken. Ja, dat het Limburgs kwartet, hè? Limburgs kwartet. Daar hebben ze ook ooit een prijs 5 jaar geleden met gewonnen, hè? Want dat was vanuit de provincie om eigenlijk Limburg te promoten en de Limburgse taal. Ze hebben toen een heel mooi plan geschreven en dat uitgewerkt en ook gaan oefenen op de basisschool. En zo hebben ze als eerste instantie het Limburgs kwartet ontwikkeld. En nu hebben ze ook hele leuke kaarten. Bijvoorbeeld, ik ben ze nu alweer jarig, hè? Ja. Dus dat is een neefje en een nichtje uit Geul, hè? Ja. Dus hartstikke leuk. Die hebben ook diverse verkooppunten, hè, in de omgeving. Ja. Dus kijk zeker eens op hun site ook, limburgskwartet.nl. Ja, zeker. En dan kent ze ook kwartetten. Dan krijgt ze ook dat Limburg. En op een speelse manier leert ze dan ook het Limburgs. Ja. Voor die wat het nog niet kennen. Toch? Klopt. Ja. In ieder geval, we gaan proberen om al die websites op onze eigen website te zetten. www.limburgsweermeidje.nl.
En dan is het ook heel makkelijk, want dan hebben ze in 1 oogopslag en dan kan ze klikken tussen groenzuus en producten bestellen tussen blauwzuus. Nu is het tijd voor een liedje. Ja, we hebben genoeg gekald over de Limburgse webshops en van alles. En we gaan lekker door met eens even kijken. Oh, ik heb een leuke. Dat is van het Fortje. Oh. Het Fortje. Eigenlijk ook als een van onze eerste auto's, toch? Jazeker. Het Fortje, ja. Een Fiestaatje. Wie zei ze? Een Fiestaatje. Ford Fiestaatje, ja. Ja. En een Ford Taunus heb ik ook nog gehad. Oh, en een Ford Sierra. Ook nog. Ook. Mijn god, even hebben we toch. En een Ford Escort. Oh, ken niet op. Ja, dat hebben we ook nog gedaan, ja. En een Ford gereden. Maar ik wil nog ooit een Ford Mustang. Ja, echt dat bromgeluid maken. Dat zware bromgeluid. Ja, leuk. Het Fordje. Frits Rademacher. Zachtens tegen Nelis, laat weer denken aan onze stand. Alles veert in een auto en veer staan maar aan de kant. Ja, zag Nelis, ik moet zeggen, dat heb ik ook deks gedacht. En op zekere dag heeft Nelis een afstandsfortje metgebracht. Zo tuf. Nelis met citroen in dat fortje door de straat. Al is het gammel, maakt het herrie, de knommel deed het gaar niet koud. De chaise-dealer, dat is een spas. Wie een wagen van de superklas. Wilt het fortje soms niet wie er stikker de zwingel in het lok, dan begint er vuur te zwamen, truikerig het water kookt. Is de wagen warm gelopen, lekt de fort er ook gediend. Weet het denk op volle toeren, dan het wie een stoommachine. Zo tuf. Nelis met citroen in dat fortje door de straat. Al is het gammel, maakt het herrie, de krommel deed het gaar niet koud. De chaise-dealer, dat is een spas. Wie een wagen van de superklas. Zo bracht Nelis aan citroen het chauffeur oog bij. Op het duister pijtje stonk het drukke dag, nu gang op zee. Maar dat murken wou niet wieken, drukke duwt op een gaspedaal. Van het fortje niks meer over, druw met de mens naar het hospitaal. Nu tuf, Nelis met citroen, nee, meer in dat fortje rond. Want ze zeggen nee, weer blieven, toch maar lever keer gezond. De levensdoel was maar zo kort. Nelis spreekt niet meer van zien fort. Ja, prachtig nummer vanuit de goeie oude tijd over het fortje. En dat was Frits Rademacher. We gaan naar Op de Plank. En Op de Plank, dat gaat over het toneel en het podium. En dan wil ik eerst even stilstaan bij het feit dat ons helaas ontvallen is Angelo Bombrini. Dat was een prachtige muzikant. Ik heb gelukkig nog eens met hem op het podium gestaan. Ja, dat zijn allemaal leuke herinneringen. Maar dat was echt een virtuoos hè, op muzikaal gebied. Hè. De man kon je gewoon alles laten doen. En dat is helaas wel te jong ons ontvallen. Dus daar wil we even toch bij stilstaan. En we wensen natuurlijk de familie heel veel sterkte toe. Ja. Op de Plank. De kent vanavond kent ze al naar de Hub in Kerkrade. Dat is namelijk een stand-up comedy voorstelling. En dat treedt onder andere op Brett van Toren, Jean Opgenort en Rida Abouhayan. In de Hub. Hup, naar de Hub. Hup. Parkstad Theater is dat, hè. In Kerkrade. Kent ze vanavond naartoe.
Wat natuurlijk ook begint, dat is, die zijn al bezig. Het amateurke in Neerharen, die hebben vanavond, die hebben dit weekend en volgend weekend, hebben die hun voorstelling De Wanda's Bonte Was. En daar kan ze gaan kijken in Larnaken, zeg maar de komende 2 weekenden. Ze zijn al vol aan de gang. En dan gaan ze ook volgend weekend misschien naar de Blutsch. Dat is het toneel in Ransdaal. Daar kan ze ook al naar de voorstelling gaan kijken, 14, 15 en 20 maart nog. En in Bogus, daar is Catastrofe te koop. Oeh. En dan kan ze gaan kijken, 13 maart. 13 maart, volgende week dan is het nog te doen in Bogus. En wat dan leuk is, en dat vind ik dan chic, van toch social media. Social media is niet altijd prettig, maar eigenlijk met het toneelgebeuren, vroeger, dan zagen ze bijvoorbeeld, er worden alle voorstellingen gedaan, en dan kregen de decorboers, die kregen nog een bloemke. Mm-hmm. Jongens, dit zijn de lui die het decor geboet hebben. Maar nu staan die lui al van tevoren in de schijnwerpers. En dat vind ik chic, want die decorboers die nemen zich ook met in dat hele toneelverhaal. Want ze maken toch die beleving, wat ze kreeg, visueel, met een prachtig decor. Ja, en dan doen ze vaak filmen achter de schermen of zo. Achter de schermen en zo. Ik vind het toch echt een chapeau voor de decorboers dat ze toch wel voor elkaar kregen en dat ze nu eindelijk ook eens van tevoren in de schijnwerpers staan. Ja, want ik weet nog de tijd dat ze door het dorp kwamen met een bus en een soort megafoon of zo. Ja. Van heden avond in het gemeenschapshuis. Ja. Limburgs toneel. Ja. We gaan de social media. Ja. We gaan de social media. Ja. Dus dan moest het op die manier, ja. Maar inderdaad, die staan vol in de schijnwerpers. Ja, leuk. Mooi, hè? Ja. We gaan weer, en we gaan natuurlijk weer op 4 wielen, of soms hebben die ook wel 6 wielen. Het gaat een liedje over de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Chauffeur, is dit de bus naar Klummen? Ja jong, spring maar op de bus. Spring maar op de bus? Wat een gekke stelletje, weet je. Deze bus gaat het helemaal maken dit jaar. Allemaal. Met die heupjes. Waar gaan die heupjes? Laten zien, meisjes. Allemaal dansen, ja? De bus die gaat vooruit. Oh, chauffeur, wacht eens even. Wacht eens even hier. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Spring maar op de bus naar Klummen. De deuren van de bus, die staan al open, dus heb geen al goede zin. Stap dan maar heel snel in. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Rima met een smet en al het carnavalsbuffet. En als de bus dan stopt, steekt het dan weer op de kop. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Het beeldje vergeet en het liefste Limburgs weer over. Zet het hier maar neer, hier dan zingen we nog een keer. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Draai maar huis toe. Ja, dan gaan we draaien, ja. We gaan draaien. Allemaal. Draai maar huis toe. Met die heupjes. Waar gaan die heupjes? Laten zien, meisjes. Allemaal dansen, ja. Het busje gaat vooruit. Oh, chauffeur, wacht eens even. Wacht eens even hier. Niet te snel, niet te snel. Draai maar huis toe. Ja, dan gaan we draaien, ja. Oh, Draai maar huis toe. we gaan draaien. Niet te hard, jongens. Pas op. Ja hoor, en de fotograaf staat weer langs de weg. O jee. We zingen hier in koor. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Klummen. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus. Spring maar op de bus naar Dan gaan Klummen. we weer. De deuren van de bus, die staan al open, dus
heb geen goede zin, stap dan ook maar eens in. Spring maar op de bus, spring maar op de bus. Spring maar op de bus snorkelen met. De bus die rit vooruit. Vooruit, wat is dat nou? De bus die maakt nu vaart, neiger hoofd geen strippenkaart. Spring maar op de bus, spring maar op de bus. Spring maar op de bus snorkelen met. De bus die steekt nu stop, de diesel die is op. Ze gaat niet meer vooruit, maar toch stappen weer niet uit. Spring maar op de bus, spring maar op de bus. Spring maar op de bus snorkelen met. Spring maar op de bus snorkelen met. Dit wordt helemaal tropisch carnaval, ja? Die bus die gaat heel snel. Het is helemaal zot hier, man. Ik denk dat ik nu moet gaan uitstappen, jongens. Het is mij hier helemaal goed geweest, ja? Tot ziens. We zijn aangekomen bij het dorpje in Limburg. En deze keer gaan we naar Torren. het witte stadje. Ja, iedereen kent het wel. Maar weet hier ook waarom dat daar die hoezen wit zijn? Nou, daar ben ik eens benieuwd. Ja, dat is zo. In de tijd van de Franse overheersing moest men belasting betalen per route. Dus, wat deden ze in Torren, want het was een vrij arm gebied, daar deden ze de route toemetselen. En om dat een beetje te vermoffelen, deden ze dat witkalken. Zodat als de belastinginspecteur kwam, dat hij niet zag dat daar een route had gezeten. Dus zodoende zijn ze eigenlijk allemaal daar wit geworden, de hoezen. En dat is eigenlijk ook gebleven. Daar zijn ze zelfs nu beroemd door. Hè? Dus het ligt in de gemeente Maasgouw. Het heeft 2460 inwoners. Bij de verdeling van België-Nederland is Torren bij Nederland gebleven. Wat ook bijzonder is, tot toch in de Tweede Wereldoorlog wordt Torren door het Belgische leger bevrijd. Dus die zijn wel immer nauw verbonden gebleven, hè? Want ja, de rit eigenlijk van daaruit ook zwaar het België, hè? Er is veel water rondom Torren, hè? Want ja, niet alleen het witte stadje, maar de kent er ook vrij goed recreëren, hè? Dus aan de rand van de Maas, er zijn 2 bekken, de Itterbek en de Tornerbek. Er is een Maasplas, dat heet de Grote Hegge. Dat is natuurlijk door grindwinning daar ontstaan, hè? Er zijn mooie natuurgebieden aan de kant van Wessem-Mechelveld en aan de kant van Belsch Vijverbroek. Dat Vijverbroek is sowieso grappig, want ze zeggen dat er een verdwenen stadje heeft gelegen. En de lui vroeger geloofde dat hun wordt afgepakt als straf van God. Dus ja, dat gebied had de Vijveren, of dat stadje had de Vijveren. En nu is er dus een moerasgebied, Vijverbroek. Er komen ook best wel beroemde wandelroutes door Torren. Het Pelgrimspad, het Grenslandpad, de Jacobsweg. Er zijn echt veel kapelletjes en kruisen. 15 kapellen zijn er wel niet in Torren om te bezichtigen. Zo. Dus aan de Sint-Jacobuskapel, die ligt ook langs de route van Santiago de Compostela. Aha. Dus, en al doet deze keer in maart, is dat geloof ik de 24e met om een klein klusje aan een van die kapelletjes te doen. Dus dat is ook leuk, die samenwerking. En dan is er nog echt een grappig weetje. De eerste aflevering van het wel onbekende Sesamstraat van vroeger, die was op 4 januari 1976 en die is dus in Torren opgenomen. De allereerste. Nou,
Wie kent dat dan ook? Ja, dat weet ik ook niet. Ja, waarom dat ze daarvoor gekozen hebben. Er zat natuurlijk wel die Belgische mevrouw in, hè? Pin. Ja, of Sien. Sien. Of die dan ook daar vlak over de grens woont en dat mooi en bijzonder vond. Die heeft er zelf ook heel lang in gespeeld in Sesamstraat natuurlijk. Misschien zelfs wel tot het laatste. Dus, maar dat is wel leuk. En wordt daar natuurlijk ook bekend om tijd een beetje de ruzie tussen de harmoniekorps, hè? Ja. Want die zijn best wel groot, hè? Die zijn zelfs landelijk bekend, hè? En ook heel veel beroemde dirigenten komen eigenlijk uit dat dorp, hè? Want ja, daar leeft de muziek, hè? Dus, ja. Maar dat uitziet toch wel gelachgeluivig, ja. Ja, dat blijft toch humor, hè. Dat hoort ze toch wel op meer dorpen tot ze gaat ruzie maken over de fanfare of de harmonie, Ja, hè. maar de nieuwe generatie zal het misschien met andere ogen bekijken. Hè. Ja, zeker. De Sint-Michaelskerk, heb ze die ook gehad? Ja, dat hoort tegenwoordig bij een museum, hè, van de Abdijkerk in Torren, hè. Want dat is eigenlijk later aangeboden, maar ja, dat is wel... ja, en er is nog een museum, het Land van Torren. Nou, prachtig. En ja, de economie vroeger was dus de grindwinning, de stroopfabriek, stoompannenfabriek. Een stoomdakpannenfabriek moet ik zeggen. Aangestuurd door Wijnsmeulens. En dat is later een steenfabriek geworden. Ah, kijk eens aan. Nou, nu weet ze toch van alles, hè? Nu weet ze van alles van Torren. Wat ik toen straks zag, de webshop hartvanlimburg.nl, die hebben ook heel veel zeg maar materiaal van Torren. Dus als ze naar die webshop zou gaan, dan kan ze ook van Torren dingen scoren. Maar het leukste is natuurlijk om naar Torren zelf te gaan. Ja, of anders met de kerstmis, want ze hebben langs die kapelkes een hele leuke snachtwandeling ieder jaar. Dat en de levende standbeelden. Ja, Die zijn ook in Torren, hè. ja. En over die witte huisjes, dat is geen latex, dat is echt kalk. Ja, dat Dat weet kent ik. ze ook niet met latex overheen. Dat hecht niet, dan bladdert het te gaaf. Maar dat is echt gekalk, hè. Ja, En ja, hoe krijg ze dat nog, hè? ja, ik weet niet. Ja. Het is nog te krijgen. Ze zullen het Die van Melen, echt. ik denk dat ze het in Torren wel weten. Ja, zeker. Vanuit Torren gaan we natuurlijk weer lekker met een muziekske weer. En ik ga eens kijken wat ik voor u heb klaarstaan. En dan heb ik klaarstaan Ground. Ik ben weer terug van weg geweest. Ik ben weer terug. Ik ben weer terug. Ik ben weer terug van weg geweest. Beste weg geweest, beste weg geweest, beste weg geweest, beste weg geweest. Heb ze me gemist of was ze me vergeten? Ik ben weer terug. Ik ben weer terug. Ik ben weer terug van weg geweest. Beste weg geweest, beste weg geweest, beste weg geweest, beste weg geweest. Heb ze me gemist of was ze me vergeten? Zeg het maar, zeg het maar, zeg het maar, zeg het maar. Heb ze me gemist of was ze me vergeten? Of was ze me vergeten? Nu wil ze zeker weten wie het was, maar ik zeg het lekker nee, ik zeg het lekker nee. Nu wil ze zeker weten wie het was, maar ik zeg het lekker nee, want du hebt mich niet gemist. Du hebt mich niet gemist. Buiten is het koud en het regent, maar dat deed mich niks. Want ik ga lekker door en du hebt het gemist. En hij is weer terug van weg geweest. Dat was Ground.
Dat clipje moest je trouwens echt eens bekijken. Dat is echt leuk. Is leuk, hè? Dat is echt een leuk clipje. Op YouTube kunnen ze dat terugvinden. Ground, ik ben weer terug. En het is inderdaad een hele leuke animatie. Is het ook, hè? Ja, echt leuk. Geweldig gedaan. Limburg lag. En Limburg lag natuurlijk ook weer om een buurt. Zeg maar, ik heb een buurt weer opgezocht. En dat gaat natuurlijk ook over gaat wat met auto's te maken heeft. En dat is dadelijk een fragment uit de buurt van Karel Fiddelaars. Karel het het Riebewies. En de Karel Fiddelaars heeft vroeger eens met Jean Meijs in Geleen een cursus buurtredenen gestart. En wij worden erbij. En ik ben daar ook even in de blauwe maandag geweest. Ja. En het is eigenlijk ook niet meer dan... het lijkt wel makkelijk, maar het is niet makkelijk. Nee, want je moest 11 minuten hebben, hè? Nou, dat moest heel geen hoes hebben. En in de cursus kwam dat eigenlijk heel sterk naar voren. Je moest sowieso eigenlijk, gaat moppen verzamelen. Dan moest ze dan een eigen draai aangeven. Er moest een bepaald typetje zich inleven. En dan moeten dan die moppen zeg maar bijpassen dan. En dan vanuit dat typetje ga je aan de slag. Zo kreeg er ook bijvoorbeeld in de cursus lessen in expressie. Dus dat ze de lui moest nemen in het verhaal. Zoals wie bij het toneel, hè. Doe best een typetje en dan zei ze bijvoorbeeld van, nou kijk daarachter die prachtige boerderie. En dan moest ze wijzen. En eigenlijk, het is heel gek, maar de lui kijken er nou om. Terwijl ze in de voorstelling zitten, zeg maar, in het theater. Dan kijken ze om naar achter, van de mensen zit dat daar een boerderie staat. En dan hebben ze het goed gedaan. Ja, dat is wel leuk. Want dan hebben ze metgenomen in die verhaal en in de beleving. Ja. En wat ze ook vaker hebben, dat is dat ze zich op een gegeven moment herkennen in het verhaal. Ja, dan zeggen ze gaat van dit of dat. En dat is bijvoorbeeld ook in die buurt van Karel Fiddelaars nu te horen. Dat verschil tussen man en vrouw met het rieën. We gaan luisteren naar Karel Fiddelaars. Heel goed met hem. Nee, maar ik ben zelf veel meer met het autorieën bezig. Ik moet zeggen dat ik nu langzaamaan gewoon nog veel meer erop hoed en met de vrouw samen. Ik zeg nog net met z'n wat. We gaan eens een dag naar Maastricht. Dan heeft het L1 een nu geboren. We hebben zelf allemaal een min betaald. Zeggen dan gaan we eens bezichtigen in Maastricht. Ja. Weer naar Maastricht. Ik door Maastricht en 3. Een uur door Maastricht en 3 het geboren te vinden. Zegt de vrouw, vraag toch even wat het is? Ik zeg, nee, vraag niet. Ja, zegt de vrouw, dat is nu echt manslui. Je riet nog liever een uur verkeerd dan dat je vraagt. Zeg, nee, geen vrouw, lui. Zeg, je vraag eerst en riet dan verkeerd. Ja, maar je moet kijken dat ze nu zoveel autorieën, dat is toch niet zo heel goed, wordt gezegd, je moet meer bewegen weer. Heb ik me gedacht, weet je wat, kan ik toch ook zo'n fiets kopen, en zo'n renfiets, gans Limburg fiets ik zondagsmorgens om voorop. Ik denk dus dan met, ik ben een chique renfiets gekocht. Fijn, kleden, helm, box, alles erop en eraan. En iedere zondagmorgen, 7 uur op, aandoen, houvag, poort op, weg tot na de middag, hè. Heerlijk, hè. Ja, vorige week zondag, ik stond op 7 uur, doe me gans aan, pak de fiets, doe de krasport op, regen. Ja, ik denk, leef wel, wacht ik het hier. 7:15, regen. Ik wacht nog maar eens een keertje. Regen. Op een gegeven moment 8 uur, kwaadebag, regen. Ik denk, Bas, maar dat is niet meer met. Ik de fiets terug in de gras gezet, de poort toe, helm af, zo, nu weer alles goed. Ik naar boven, kroep achter de vrouw. Ik zeg, boah, zeg ik, wat een rot weer. Ja, zegt de vrouw, en de gek van mij is fietsen. Moet eerlijk zeggen, ik vind het schoon dat ik hier eens lachen, want nee, eerlijk, want ik heb een tante, kan ik de beste mop vertellen. Die lacht niet, die is hartstikke doof. En daarbij zeggen ze wel eens dat lachen gezond is, maar lachen maakt dik.
Serieus, ja, ik moet ook eerlijk zeggen, want ik zie die nog nog van die dames zitten. Lachen maakt dik. Ja, eerlijk, want ik heb nog een jongere zuster. En die heeft afgelopen zomervakantie nog een Italiaan gelachen. Maar in ieder geval, ik ga nu de auto poetsen. En ik zou zeggen, met de bietje geluk zeer voor truc, als God blijft. Dankjewel. Ciao. Dat was de buurt van Karel Fiddelaars. Ja, dat was ook leuk, hè, want ik kan me nog een stukje herinneren van... ja, en ik ging voor mijn re-examen. En de examinator die steed door met mij bij dat re-examinator lokaal. En dat wies naar een wagen en dan zei hij, jong, lees mij dat kentekens. Ik denk, goh, wat ben ik blij dat hij man slecht ziet. Ik moest hem dat kenteken opletten. En gaat weer op, toen waren we drieën, toen zei hij, hiervoor, dan gaan we stoppen en dan gaan we draaien. Ik denk, geef hem een verdige sigaret. Dat zijn over die dingen wat ik zijn bijgebleven uit bepaalde buurten van bepaalde buurtrijders. Ja, leuk hè. Door met muziek. We hebben Johnny Blanco, Maastricht. En die had het ook over een buschauffeur. De striepgevaar, hier zuid lekker wiever, wie meer wie liever, mij het heer weer chans, dan pakken zich nooit de kans, want hier zit mijn plicht het ver, zo is hem de buschauffeur, een buschauffeur. Die heet de striepgevaar, hier zuid lekker wiever, wie meer wie liever, mij het heer weer chans, dan pakken zich nooit de kans, want hier zit mijn plicht het ver, zo is hem de buschauffeur. Het toenbeeld van Rousseau zit hier in zijn bus en deed zien een tour door de stad. Hier heet zo'n gooi zin, want wij stappen bij hem in, dat is weer zo'n lekker schat. Een buschauffeur, die heet de striepgevaar, hier zuid lekker wiever, wie meer wie liever. Mij het heer weer chans, dan pakken zich nooit de kans, want hier zit mijn plicht het ver, zo is een buschauffeur. Wie leuk och de meidje die hem krijgt verleid, al is hij nog zo leuk gekleed. Al deed het soms pijn en zeer s'avonds alleen, met de meisje nog iedere rijdt. Een buschauffeur, die heet de striepgevaar, hier zuid lekker wiever, wie meer wie liever, mij het heer weer chans, dan pakken zich nooit de kans, want hier zit mijn plicht het ver, zo is hem de buschauffeur. Een buschauffeur, die heet de striepgevaar, hier zuid lekker wiever, wie meer wie liever, mij het heer weer chans, dan pakken zich nooit de kans, want hier zit mijn plicht het ver, zo is hem de buschauffeur. Want hier zit mijn plicht het ver, zo is hem de buschauffeur. Geer luistert naar Drabhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap. Geer luistert inderdaad nog immer naar Drabhoed, de podcast. Ja, leuk hè. Leuk. En
we gaan eens kijken wat het ook alweer is met de tradities. We hangen de vaan en zo, hè. Ja, en deze keer wil ik het eens hebben over wegkruisen. Want ja, nergens zijn zoveel wegkruisen als in Limburg. We hebben er meer dan 3000. Stichting Kruisen en Kapellen zorgt voor het onderhoud. Maar wist je dat er verschillende worden? Men ziet ze wel eens op de hoek van de straat, op een boerderij of in een geschoren hek. Maar dus die verschillen wil ik wel eens even uitleggen. Hagelkruisen. Dat is een hoog, smaal, smeedijzeren kruis. En dat is immer eigenlijk aan de rand van het veld om de gewassen te beschermen. Dan hebben ze het zogenaamde dankkruis. Dat zegt eigenlijk al wat het betekent, hè? Ergens voor bedanken. Het missiekruis. Dat is mensen die zich weer moeten bekeren tot het geloof, of die eigenlijk eens een tijdje op het slechte pad waren geweest, maar weer aansloten bij het geloof. Dus, en als de missie dan geslaagd wordt, dat ze weer op het rechte pad zaten, dan wordt zo'n kruis geplaatst. Dus de missie wordt geslaagd. Een devotiekruis, ja, dat moest ik toch eens even googelen, want ik dacht, een devoot, wat is dat? Een devoot is eigenlijk een plekje waar ze tot rust kunt komen bij de natuur. Maar een devotiekruis wordt dus geplaatst waar wordt geboet. Als herinnering tot er ooit een stuk mooie natuur was geweest. Hè? En ook een beetje om de nieuwe buurt die er dan is ontstaan een beetje te beschermen. Dus dan hebben ze nog een putkruis. Dat staat bij een waterput. En daar zeggen ze van dat dat staat voor bescherming van mens en dier. Ja, zo'n memory of ongelukskruis, dat kent iedereen wel. Dat staat vaak wel eens langs de baren van een weg. Hè. Dat is ook eigenlijk duidelijk. Hè. Een soort gedenkplek. Ja, ja. Dus vroeger wordt het wel geplaatst door ongelukken op het veld. Ja, dus bijvoorbeeld in de aandrijfriem van de dorsmachine was gekomen of zo. Tegenwoordig is dat natuurlijk meer verkeersslachtoffers van auto's of motors. Dan hebben ze vast ook wel eens bij of op het kruis een kelk zien staan. Dan is dat of geplaatst totdat een priesterschap is, of omdat een priester bijvoorbeeld 25 jaar in het vak zat. Oh. Dan is een kelk bij het kruis. Ja. Soms is in een klein gehucht een kruis, omdat ze niet te voet tot aan de kerk van het grotere dorp kosten komen. En dan stond dat kruis eigenlijk centraal om ook even te bezinnen, zeg maar, bij dat kruis, voor u die slecht erbij waren en niet tot bij de kerk kosten komen. Dus daarom zijn er ook soms kruisen in een dorp, vaak ook in de vorm van een beetje met een kapelletje of zo eromheen. Of een bankje. Ja. Dan hebben ze nog deurklopers met een kruis. Oh. En dat gebruikten ze om de lui in het huis natuurlijk te beschermen tegen kwade dingen. En vroeger wordt het gebruikt als men langs een kruis liep. Dan deed men de hoed of de patch af. En dan groette ze eigenlijk. En dan zag ze, gelooft zij Jezus Christus. En de kruisen vallen onder klein religieus erfgoed. Er zijn ook hele mooie tochten daarlangs. Een heel mooi boekje is bijvoorbeeld Kruistocht op wandelschoenen.
Dan zit ze echt in de omgeving van Ubax, Barrig en Simpelveld en zo. Ja. Dat is een hele mooie route. Maar zo zijn er nog meer. In Midden-Limburg bijvoorbeeld en in Noord-Limburg zijn ook van die route. Meestal dus aangeduid als kruistochten. Ja. Dus het heeft niks te maken met de kruistochten van vroeger van de oorlog. Dat is weer het gans anders. Maar dan zit je toch een beetje meer te weten gekomen waarom dat die cruci allemaal staan en wat ze betekenen. Ja, want dat is het. Hè. Kijk, de zus natuurlijk wel die cruisen links en rechts staan. Maar er zit dan een ganse betekenis achter. Zit er ook verschil? Zie je dat verschil in die cruisen of moesten dat eigenlijk een beetje... Ja, vooral dus de hagelkruisen die zijn immer lang en smaal smeedijzer. Maar de andere kruisen kent eigenlijk van alles zijn. Van alles. Ja. Maar door is dat op een website ook gevonden? Nou, meerdere websites. Meerdere websites. Hè. Dus wil ze gaat meer over die kruisen in Limburg, wat langs de weg, links en rechts staan. Ja, kijk dan eens even op zoek op Google naar die kruisen. En dan is het best een leuk, interessant verhaal. Een die ik onder heb gebruikt is veldkruis.nl. Veldkruis.nl. Ja. Fantastisch. Een liedje. Een liedje. En natuurlijk, ja, langs die veldkruisen neemt ze misschien ook wel eens, gaat een caravan met of zo, daar is misschien het Heuveland in. En in de caravan in het Limburgs, daar noemen ze dan een... Scheurhut of zo. Een sleurhut, ja. Oh. En een sleurhut, daar hebben de knuppelen uit Elsen. Die hebben daar een liedje over. We hebben een sleurhut. Harry en Lena, die houden een woning. Doe weet wel zijn huisje met een plat dak. Met een veranda en ook een viever. Ja, dat had Harry gewoon zelf gemaakt. Maar toen kwam crisis, de bank die wou rente. Die hebben hun huisje gewoon wegverkocht. Toen hebben ze samen met de rest van de centen een echte kipcaravan van gekocht. Ja, we hebben een sleurhut voor achter de wagen. We hebben een sleurhut, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz royaal. Nu hebben Harry en Lena een sleurhut. Ze staan op de camping, ja, dat is oké. Het is zomervakantie, dat is toch geweldig. Vernummer papier met weer op de wc. Ja, en die rotzanten, die hebben we niet nodig. Als er niks hebt, pakt de geen gaan af. Het kent ons niks schelen, we zijn zo gelukkig. Ja, we zijn aan ons vrijheid verslaafd. Ja, we hebben een sleurhut voor achter de wagen. We hebben een sleurhut, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz royaal. Wat kent ze nou leren van Harry en Lena? Heel veel centen, nee, dat brengt geen geluk. Ze willen nooit van hun leven. Naar hun bakstenen woning terug. Ja, we hebben een sleurhut voor achter de wagen. We hebben een sleurhut, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer te klagen. En ook onze vuurtent, ja, die is ganz royaal. Ja, we hebben een sleurhut voor achter de wagen. We hebben een sleurhut, dat is ideaal. We zijn zo gelukkig en niks meer
royaal. Ja, het is ook weer tijd voor de sleurhutten. Hè? Die zijn ze allemaal aan het poetsen. En de campings die gewoon links en rechts open. Hè? Ja, er moest nu dus toch nog naar een venturecamping, want de meeste seizoenscampings gaan met de Porsche op. Hè? Ja, dan. Maar het wordt inderdaad fijn weer voor de sleurhut, ja. De ken ze al met de sleurhut op pad. Hè? Dus er zijn misschien al het Hollanders hier van... we zijn dit weekend in Zuid-Limburg geweest. En we zijn in Maastricht bij Pieke Potlood. Zijn we een tas unisop gegeten. Zo gaat het. Ja. Maar hartstikke leuk. En het is ook fijn dat het goed weer is. En dat we al een beetje... Ja, dat geeft toch ook weer... gaat vreugde. Hè? Ondanks dat het eigenlijk allemaal shit is wat in de wereld gebeurt. Ja, het weer maakt toch dat ze daar een beetje op die manier van kan genieten. Ja, dan moet het gewoon, denk ik, kortbiedig houden. Hè? Niet te veel denken wat er allemaal afspeelt, want daar word je alleen maar ongelukkig van. Maar gewoon de wereld gaat klein houden en genieten van de mooie dingen, kortbieden in eigen omgeving. Ja, dat klopt. Maar dan nu het weer, hè? Want daar gaat het over. Ja, spannend. Tromgeroffel. Nou, het is dus pas de 6 maart. Dus, ik kan u blij maken, want ongeveer tot 14, 15 maart blijft het toch wel vrij mooi weer. Dat verandert niet veel. Nou, er kent wel eens een klein druppeltje vallen, maar niet veel. En het blijft eigenlijk ook qua temperatuur best wel behoorlijk mooi. Stabiel. Niet zo wie 18, 19, maar vanaf een 15 tot 18 graden, wauw. Nou, maar de 15e, zo rond de 15e, dan kent de 14e zijn, kent de 16e, want het is nog lang van tevoren, hè. Zijn er toch ook een beetje verandering in de grafiek gekomen. Oei. Dus dan zakt de temperatuur ook gaat naar rond de 8, 9 graden. En dan komt er ook wat meer regen bij kijken. Het gooien nu is dat ik rond de 20e de grafiek alweer gaat omhoog zien gaan. Ah, lekker. Dus, en ja, ik heb het al dikker gezegd. Het weer wat ik zeg is uit de omgeving. Maar ik zit er die hoogte, hè? Dus het kent een beetje in het noorden of in het zuiden ietsjes 2 graden inzitten, hè. Maar, en inderdaad, dat weet voor haar, uit ervaring, het kan altijd gaat opschuiven. Meestal schuift het op naar achter, bijna nooit naar voren, maar het ziet er wel naar uit dat er even een klein dipje in komt, dat wel. Oké. Maar ja, 10 graden, hè. We zijn wel, gaat meer gewend deze winter, hè. Min 10 hebben we ook al gehad, hè. Dat hebben we al van alles gehad. We zijn eigenlijk gehard, hè. We zijn diehards. Ja, klopt. Ja, goed. Maar hou dat goed op de hoogte, hè. En de kent natuurlijk het weer bekijken op de website www.limburgsweermeidje.nl en iedere zondag rond 10:15 bij lokale radio Mazeik LRM Radio. Ja, klopt. Nou, fantastisch. Dus, dat zijn we. Ja, we gaan dadelijk afsluiten met nog een liedje van Rauwenhuizen. Oh. En dat gaat over een auto, maar ook over vliegtuigen, van alles gaat. Ja. Dat gaan we met afsluiten. En voor nu zeggen we natuurlijk weer... Huiverig verrast. Dan luistert je vast. De volgende keer weer. Naar onze nieuwe podcast. Hoi hoi. Hoi. Onder mij gaat land voorbij, vliegtuig werkt zich omhoog. De wolken door, nog 12 uur, en het zonlicht had brand in mijn oor. Oh, ik hoop dat ik sloop, misschien valt het mij. Als ik droom van een boom in een zomerse wei. Auto, vliegtuig, een trein, een boot. Auto, vliegtuig, een trein, een boot. Wat is de wereld toch goed?
boot die vaart en op de kaart nog steeds geen haven in zicht. Mark zucht en Mark vrucht, hoe laat gaan de kroegen hier dicht? Want ik weet hoe dat giet, straks is er nergens wat op. En 6 uur later ruikt het water, was te vrijen in sloop. Auto, vliegtuig, de trein, de boot. Auto, vliegtuig, een trein, een boot. Waar is de wereld toch groot? Als ik mijn ogen sloeg, zie ik elke dag wat meer. De wereld is groot in mijn deurbaan de rivier. Auto, als ik mijn ogen sloeg.